We maken vandaag een hekkenvogel. Hiervoor heb je nodig een vergiet. We zetten het omgekeerd. Wat hebben we nog nodig? Pluimpjes of veren. Maar je kan dit ook met pijpenragers doen of rietjes. En als extra kan je ook nog een stippendobbelsteen gebruiken of een kleurendobbelsteen. Je kan je pluimpjes er gewoon in stoppen. Zo. Of je kan met de dobbelsteen rollen. Eén, twee. En dan pak je 2 veertjes. En dan steek je die er gewoon in. Zo. Je kan ook met de kleurendobbelsteen gooien. En dan ga jij het kleur dat erop komt. Bij mij is het nu oranje. Ga je een oranje pluim nemen en deze op je vogel steken. Veel plezier! En als je wil, zou je dan nog oogjes kunnen tekenen en een snaveltje op papier en erop plakken met plakband.